Inspirium is to me, it's a unique thing. I've never, in all the places I've been across the world as a designer, I've never come across anyone or any place that has the experience you get from Inspirium. Ik zag de kans om Inspirium een nieuw platform te laten zijn. Een Inspirium Amsterdam met zijn eigen identiteit. Hospitality heeft een veel zwaardere lading als alleen horeca. Nee, het is het gastvrijheidsgevoel, me welkom voelen, het prettig vinden, daardoor beter gaan studeren, sneller beter worden in een ziekenhuis. Een office is ook niet meer werken van 8:30 tot 5. Daar eet en verblijven en sporten, personeel ook. En ik denk dat ze daar oplossingen voor zoeken. Dat ze daar partners in zoeken die daar iets in kunnen betekenen. Ik denk dat je dat hier vindt. Gastvrijheid zit in onze genen. En dat betekent dat we de mensen vanaf het eerste moment dat we kennis maken, de ontvangst, direct zichzelf op hun gemak willen laten voelen. Onze klant wordt hier als gast ontvangen. Dat is gastvrijheid. Dat is hospitality. My main love at the moment, I think, as we move through the project, has to be the lobby. It hopefully has a relaxed and welcoming area to it. It has that warm feel. You're welcome as you come through the front door, and we are offering a coffee. You sit down and relax. Daarbij dan altijd de connector, die vervolgens de gast ontvangt en rondleidt en vertelt over de partners, vertelt wat wij als Inspirium kunnen doen. Het is de bewaker van de synergie die je met elkaar moet hebben. Dat is de rol die wij hebben als Inspirium. En als een gast binnenkomt, heeft hij een droom. En het is eigenlijk onze uitdaging om die droom op te rekken, nog mooier te maken, nog dieper te benaderen om tot het maximale resultaat te komen. Inspirium doet vermoeden dat het over inspiratie gaat en het wordt wel eens als soft gezien. Maar dat is het beslist niet. Inspiratie zorgt voor prikkels. En prikkels zorgen voor energie en spanning. En die zorgen voor andere inzichten. Als je dat combineert met kennis van de partners, ja, dan komen er oplossingen die je misschien in eerste instantie niet zag. Alles begon bij een ontmoeting met David Parker, een architect uit Engeland. Wij hebben met hem contact gekregen via onze vestiging in Engeland en hem uitgenodigd naar Breda te komen. Dat is goed uitgepakt. Hij weet net die gevoelens na te raken. Zodat je denkt, ja, nou ben ik weer een stukje beter. Dus voor ons was het geen keuze om David te betrekken in Amsterdam. Unraveling and exploring the building and trying to understand the building was an interesting journey for sure. But it was within less than 24 hours. We had an idea of where we wanted to go. En eigenlijk alles wat uit zijn pen kwam, wilden we direct alle minuut in 1 jaar weten te realiseren. Onzin, gaat niet. De afgelopen jaren hebben wij continu aan David's plan gewerkt. Yeah, Amsterdam is very different to Breda. The philosophy of Inspirium remains true, I think. The partners, the working relationships. But I think the learnings from Breda have heightened everyone's experiences and everyone's expectations. Dat wat we geleerd hadden in Breda, hebben we natuurlijk gekopieerd en verbeterd in Amsterdam. We hebben geleerd in Inspirium om ruimtes open te breken. Om niet te denken in hokjes waar producten verkocht worden, maar in sfeergebieden waar je meanderend doorheen loopt en keer op keer verrast wordt door de samenhang van de elementen. We've looked always to try and harmonize the spaces, harmonize people and bring them together, but keep something that feels as a whole. So as we've looked at the building, we've moved forward, we've looked very hard, not just about the environment you see, the finishes, the materials and the immediate atmospheres as you move through the space, but it's about a very natural journey through the space. You want to have a little bit of exploration, a little bit of fun, you want to actually lift people's imaginations a bit. Each room and each space you move into will have its own environment, its own way of talking to you and its own character. But the real trick and the magic is how we actually blend them all in this environment so that they don't overwhelm you and they allow you to move from one place to experience each one of those environments as you move through. Binnen Inspirium is niet het product het meest belangrijk. Binnen Inspirium is de samenwerking en de synergie tussen de partijen belangrijk. We noemen wel eens de Inspirium DNA. Als je denkt, mijn vriend is jouw vriend en jouw vriend is mijn vriend en ik kan jou iets geven zonder iets terug te vragen. Dus ik geef jou een hele mooie lead en zorg goed voor mijn klanten, hè? Zorg goed voor mijn vriend. Want dat doe ik namelijk ook voor jou. Dat is de kern van Inspirium. Je kan dus niet een partner hebben die niet aan dat DNA voldoet. Het verhaal, jouw vriend is mijn vriend, hè, jouw klant is mijn klant. Dat gaat heel snel op het moment dat je hier met een klant loopt. Omdat alle partners zich committeren aan Inspirium en datgene waar Inspirium voor staat, hebben we de maximale resultaten hier kunnen presteren. En samen tot een doel komen vind ik mooi. Dat is het invullen van vragen, invullingen van gedachten en kansen
uitdagingen. En dat omschrijf ik als droom. Ik vind droom mooi zacht, maar we kunnen wel hard in de oplossing werken. De service, de kwaliteit. Het gaat niet alleen om de prijs, nee, het gaat juist om al dat andere. En ik denk dat de partners die hier onder één dak zitten, datzelfde DNA hebben. De samenstelling die we nu met elkaar gevonden hebben in Breda, als wel in Amsterdam, ja, daar hebben we een hele goede uitgebalanceerde groep mensen, groep bedrijven die snappen dat je met samenwerken veel verder komt als alleen. And if you can bring everyone on board and set a direction and then tell a story and set something that people really believe in as one, then you're beginning to bring it together. And I think that's the power of Inspirium. That's what Inspirium is trying to be about. Het concept Inspirium heeft zich bewezen en biedt voldoende kansen voor de toekomst. Denk in Amsterdam aan de grootste horecaconcentratie van Nederland, toonaangevende architectenbureaus die in deze omgeving samenkomen. Ja, weet je, als het hier lukt in Amsterdam, dan zou dat zomaar ook eens in Berlijn kunnen, of in München of in Oslo. En dat is misschien wel onze volgende uitdaging, maar eerst dit tot een succes brengen. Ik ben ervan overtuigd dat we iets neer gaan zetten wat exceptioneel mooi is en aansluit bij de toekomstige behoeften en de huidige behoeften van onze gasten. In Amsterdam denk ik dat vooral de eerste kennismaking met Inspirium op het moment dat je binnenstapt een enorme indruk maakt. Omdat je vanuit een eigenlijk industrieel gebied in één keer in een warm bad terechtkomt. I think what we've achieved here is something really quite magical. Hopefully partly to do with the design, but certainly the partnerships and the collaborations, you don't find that very often. And I think what Inspirium has truly brought together is a group of partners and a group of people that are so like-minded and have a belief in the passion in where Inspirium's going. That's truly something wonderful to work with. Ik heb het gevoel dat we nu op een niveau zitten waar we echt bereikt hebben dat het samen doen, het delen, de vriendschappelijkheid en de vrienden delen. Jouw vriend is mijn vriend en mijn vriend is jouw vriend, dat we dat bereikt hebben. Beetje onwerkelijk als je als eerste aanwezig en je doet de licht aan en je ziet dan wat er is gebouwd in die afgelopen 2 jaar. Nou ja, dat is wel super. Dan ben je ook wel een beetje trots, erg trots wat hier gebeurd is. As you leave Inspirium, you should leave excited, enthused of the experience. You should feel warm with the hospitality that you've been given. Ultimately, it's called Inspirium and you should leave inspired. That's what we really want people to feel when they walk out of the door.